Ook in Kortrijk is het restaurant allesbehalve vol. Maar gastvrouw Gaël wordt wel voortdurend gestoord door mensen die ter plaatse of telefonisch reserveren. Maître Olivier vindt dat niet oké. Hallo. Ik heb al een paar dagen proberen te bouwen, te reserveren, maar ja, het is al een paar dagen bezet. Ja, het is... Olivier probeert het personeel op het probleem te wijzen. Altijd hier volgezeten deze middag, dan waren we aan het dansen. Hè. Gaël krijgt veel steun van kelner Brecht, maar eigenlijk zou haar rechterhand Benjamin het voortouw moeten nemen. Brecht is een hele goede jongen. Je wil leren, je ziet heel aangenaam. Chapeau. De nochtans ervaren Benjamin moet nog wennen. Hij concentreert zich alleen op zijn eigen tafels. Op Brecht kan ik heel goed rekenen en op de andere dan weer wat minder. Maar het is nu pas dat je het eigenlijk echt ziet. Hè. Het duurt niet lang voor de zaalproblemen zich laten voelen in de keuken. Zo'n tafel, ja, wat voor tofvriendeling is dat? Eenmaal dat stelletje onreelde. De communicatie van de zaal naar ons. Ik denk dat dat wel nog een beetje moet gewerkt worden. Zijn maar met mijn groeien erbij dan zo stom zijn of een dode mus. Benjamin is zo wat gesloten en hij babbelt ook niet met mij. Als hij voorbij praat, bent hij zo wat in zijn mond te babbelen. Ik zo... Allee. Snap je? Je ziet personeel onder elkaar. Je moet met elkaar babbelen om te weten van, ja, wie heeft dat en dat en dat gedaan. En dat heb ik gelijk niet meer aan. Praten is één ding, maar waar de gesloten Benjamin zich niet aan verwachtte, is het vurige temperament van chef Claudio. Ja, ik heb nog een koffie zitten voor de been. Ik heb dat gezegd, hè. Heb je dat gezegd of niet? Kom naar voren. Kom, kan je kop niet meer zien, vriend. Als je niet brengt, kan je de vuur toch passen. Als je niet brengt, kun je toch komen aan. Wat zie ik? Ik zeker genoemd. Niet meer tot je. Echt toch, hè? Dat is toch niet meer. Je weet dus niet meer wat je voor hoeveel gegeven hebt. Je zit een domme kloot. Ga naar voren, kom. Echt de woord. Ik doe niet zo spastisch.